Goeiedag kijkers en luisteraars van Kulturu TV. U ziet mevrouw Melgers in beeld en vandaag zijn we bij Academisch Ziekenhuis. SCH, de spoedeisende hulp. Mevrouw Melgers, wat doen we hier? Wel, Salitori, Arkimang, met Tegowang, die Oli, ondanks Asari dom op de spekkie Makandra. Zijn de misdonja, stel me een vraag. Ik ga over een vrouw, sa, dono, de na SEH, de man de bezig nangen even, voor controleren bloeddruk. Eigenlijk de mij observeren voor of je moet stikken op of niet, want dat bloeddruk is zo heen, dat je abit geen dressing. Dat je actieschrift afzijnde, omdat een vrouw die ziet, dat was sa, een man, dus een brada, een vraag van verzekeringspasje aan. Dat ben naar het uitvoeringsorgaan, eigenlijk het uitvoeringsorgaan, waar een directie takikba, dus moet dat meeëren. Dan het uitvoeringsorgaan, bij de man creëren een nieuw systeem. Voorzie, om een resultaat gelijk dat een goedkeuring ding. Sabat geval van baby me behalen aan pa. En precies zo de mannen zijn nou goedkeuring die uno. De zijn go naar een familie dat pakka today, dem go take a karta uno na one day, toch? Pakka today dem go take a karta. Dus me bij de ergens een vergader, dat misschien een vrouw assasa don sa de danono, heb me. Mevrouw Melgers, donderdag is te laat. Dan me bellen en me zeggen, wat is er aan de hand? Want ik kies op morgen voor begeleidingsman. Oh, want aan de boom, mijn brada ging aan de boom, donderdag is te laat. Dat is goed. Wacht even, dan me leggen uit samen doen. Me tak go no de naar SZF, jara briefi de Arkimang, a briefi, met dat raskrivi, dat no de amamos kisa karta. If amana kisa karta o la safinga. Dus at datra po festa drape. Toch una lespeka datra. Toch je dem baka today. Dus samsa dus een a kisa karta ASMD ma in datra poli betapo. Dan mi me contact na wan datra. Dat me tega na mi wan de mi abung medisch netwerk. Dat datra luka finga. Dat raakt mevrouw Melgers. De zinnen gaan naar een enkele RGD-poli. Omdat die naar chirurg drapen. Zinnen naar SEH. Naar een chirurg die drapen. Dat gaat lukken sa ei doen. Zodoende, a boy Doro. A SMD. Dat was dinsdag, woensdag. Dinsdag. Per de zinnen beskopen dat bakatu. De moeder nog bakatu. Dus a SMD. A boy kon naar SEH. De man luka finga, abo de wan opname. De man ge antibiotica, dat wat a finga be tof, en be moisture. En in de tussentijd, net die juru, dat me tak nanga am asa. Want a probleem sa abi, unu neuro koso. Unu luka patiënt revi. We luka familie. Omdat if a familie fado, ulas ala contact nanga a patiënt. Begrijpt u? Dus we booster op familie. Want in tang, want na telefonisch we leg sani af. Dus zodoende at tang, dat die juro moest de met belling, dat kan de safi fasi. Want afro op moro tra in beretori, want brada sa ala tufutu de in platen. Toch de ma pot platen. Dus je was maar in de sap, suma na asma. Dus zodoende de nemen op, Nico na Tamara ving, dat ben de woensdag, dan ik kom met assa. Dat kwam met tegi, we begeleiden a familie. Dan is door naar assa, dan is tak naar assa. Dat sa tegi mi, dat de apwang trek ne neki kone ede. Dan is tegi ko doe je bloeddruk. Adu ap mine sap na heerspanning, want je moet beginnen want tracé, dan moet je miti,
Want dan moest ik bij want to Santi in Brada. Dan ben ik gewoon met die potentieel naar een winkel. Dan rijd ik morgen varen. Dan, idee, Abrada go naar datra Luca vinga leg uit. En dan, als je dat rust geeft om zo, dan bloeddruk naar je blank. Je moet je gelijk naar SEH, je moet een tablet onder de tong en nu de observering. Voor je FIGO, voor je of de nemen op. Maar bloeddruk is sky high. Dus me want die een regering. Toch? Want we hebben een briefje daartoe. Een regering. Dat de man moest doen wat fassie voor de massa in naar medisch Bali. Voor belemmer de cliënten, de patiënten, voor door datra. We kruiden dat weer datra. Dat we komen naar SEH, en de SEH, de specialisten voor jou. Ik actie met een dokter, met een takwantoor. Indien een familie de inzang aan ons, de charungo naar medisch college. Maar, if one Bali medewerker moest leiden aan een patiënt vanwege Europa, dat hij door een datra, een specialist, en een verzuim, een hinder een patiënt voor doordrapen. Zo moest doen, hoe moest charengo. Alleen die datra tegen mij, ik ga naar SNF. Want drapen misschien eigenlijk, dat de specialisten, die kiezen heel service, maar die is niet along zou willen. Dus een huisarts moet doen een voorwerp, zodat hij kan zien dat een specialist kan die roken afvangen. We tak naar het bestuur voor het uitvoeringsorgaan, met een accident toe. If we doen een verandering, want dat pest, hoe je alle tori basisa, toch? If je doet een sani, toch? Zijn er ondertekenen dat we wijziging komen. Dat is mij kiezen op sani, dus nog wat omgekeerd. Dat is mij kiezen, dat is mij melden uno, dat je kiezen goedkeuring bakatoede. En dat na een probleem bakatoede. Uno na wang. Uno, fossi, we zijn alles het uitvoeringsorgaan. De man is naar goedkeuring. We zijn een datra, we zijn alles massa vraag aan. En dus massa vraag aan naar uno uit. Dat we zijn dat we begeleiding. Een vrouw zegt dat ja, ik moet spijs scan. Dat doet niet met mijn auto. Maar kom, we begeleiding. Want we voorkomen dat mensen een tweede of een derde patiënt worden dat de staat moet gaan uitgeven. Want dat is in dit geval nu zo. Want eerst broer Ja. en nu zus. Hoe oud zijn ze? Wat is hun leeftijd? Ja, en nu nog vergis meer. Sana, 56 jaar. En Aprada kan je 32, 33 jaar. Dat laat wat gaan. Is het toch? Maar die vinger toch? Dus dan, we moest wachten 2 dagen. Maar stel, die man had zijn pasje meteen gekregen zoals hoe het vroeger gaat. Abesa abe vinger. Daar ben je dat datra. Daar ben je datra en abe vinger of Dus abe dat unasabi. Medisch unasabi. Want dat ligt gewoon in mijn sap of bloed. Alla die staan dat mijn actie. Omdat we want, de datra ook hantering, nee is je of arade. Toch? Maar het feit dat datra schrijft, dat nodig aan kiezen kaarten, want ik kan las een vinger. Dan stel je ze veilig zo dat een kaart komt. Dus aan de hand, we hebben een voorgesprek toen naar SNF. De man tegen me liet me schrijven een briefje. Maar u gaat een brief nu richten aan SZF? Ja. Maar wat staat er precies? En als ik het mag vragen. Een briefje. Wel, u geeft aan naar SZF. U geeft aan omdat we hebben een voorgesprek naar dat voor SZF. En u geeft aan, zijn dat de big knelpunten, zijn de in een medisch, tussen haakjes, Bali-medewerker, zij voorkomt dat is mijn datra, zij voorkomt dat is mijn trouw aan beperken, want dat boy nou aan beperken, en in Luku, lanti, ook kom, baka voor die aan beperken, monis aan het praten, no, toch? En ook voorlegde uit dat Luku zou doen, de kosten worden groter
Want amputatie alasane konta patafra voor SZF. Dus dat ons doen, ons screen desma, waardoor een kostenplaatje nee, want dat blijven we maar. En ik heb ze ook voorgehouden, dat, maar dat nou wat item, dat ik moet schrijven, dat we een sanide, dus maar bedrijven, van die bedrijven, ik part-timers, contractors, Ja. betekent dat directeur moet sabi dat de pai dat ragiding, de pai onderzoekingen giding, alles aan de pai giding. Want dit is mijn bel de tak. Ik ben part-timer, ik ben niet in vaste dienst. Dus een werkgever legde uit onderzoekingsregeling. Dus dan maar even wat push in soort gevaar onder. Dus een briefje dit ja, maar die afro bel me door aanzet voor lange briefje die een SZF en we hebben een oplossing. Maar nu gaat hij die brief naar SZF, zeg maar overhandigen. Maar waarom niet naar volksgezondheid? Wel volksgezondheid. En eigenlijk volksgezondheid die bij waka go voor je pisma. Mina bij waka gemit minister. Minaf tak naar minister. Ik zeg het altijd. Minaf tak naar minister. En die go naar kabinet minaf tak naar president. Omdat het ding sa ons aardig en abi omdat trasane wachti. Begrijpt u? Dus we zijn op de hoogte. En of ik ben bij de president geweest of ik ben bij de minister, dan heb je niks bereikt. Ik zeg, geef me iemand met wie ik kan communiceren, kan praten. Dat als me kan potan toe, tapatafra wat ik neem aan. Ze hebben van tijd tot tijd hebben ze een setting waar ze kunnen aangeven. Kijk, mevrouw Melchers is geweest, dit en dit en dit speelt. Begrijpt u? Bijvoorbeeld een babyvoeding Tori. Die gaat naar het kabinet. Zo. Je mij regeling. Ik noem je hier niks, maar je mij regeling. Het tweede item is, mijn minister voor volksgezondheid om ik afspraken. Maar om ik kan gaan taki. Dan denk dat luister, voor mij geen boem, dem doroja, tegen mij je lukken links, tegen mij je hebt lukken rechts. Toch? Want ik heb hem niet nodig, hij kan niet naar me luisteren. En wat mij ook pijn doet, is dat hij woordvoerder is van VHP. Ik kan niet zitten, mensen begrijpen me niet. Dat ik heb 5 jaar gewerkt. Even terug. Wie is woordvoerder van VHP? De minister. Minister Misikaba Ja. is woordvoerder van VHP. Jawel. Waarom zegt u dat? Omdat hij werkt tussen de VHP'ers. En ik ken ze. Dus dan moet u rekening houden. Dan kan ik daar niet gaan zitten. Dan weet je dat de mensen die om hem heen zijn 5 jaar leed hebben gebracht binnen het volk. Ze hebben geen overdracht, ze hebben geen data. Dat zijn de mingos doen. Ze hadden me wel gezegd van mevrouw Melchers, we zijn bezig, we kunnen zetten de directeur die met Ramadi. Af en toe heb ik vertegen Ramadi, maar soms denk ik dat hij de minister was. Toch? Maar ik zei, waarom zijn jullie zo gemeen? Want als je put me in een ruimte met prieten, chifu, alle die voeding, babyvoeding, ze die onthoud. 1, 2, ze hebben opslagplaatsen gevonden met vervallen babyvoeding. Dat doet pijn, dat weet je 5 jaar lang in een fungeer. Toch? Ik heb er moeite mee om te gaan naar een ministerie. Ze sabi dat den creëren situatie. Die geven verkeerde data, ze hebben niet. En die geven een verkeerde overdracht. Want er is geen overdracht. Als ik 5 jaar niks heb gedaan, ga ik vertellen wat ik wil. En Ramadini heeft de boodschap gestuurd naar de minister. Je bent voorganger, toch? Dus je moet mensen leiden. Ik heb daar toch een directeur, waarom vraag je hem niet? Want bigis maar before. Snap dat nou wat ik niet meer. Waarom? Zeur je? Ik heb mensen daar die mij ondersteunen of hoe je die weer. Die dat werk hebben gedaan 5 jaar. Nee. Die mij niet 5 jaar. Die mij die waarnemen voor mij, kan je zeggen. Ja toch, ik begreep waarover ik het heb toch? Ja, dus dat is het gedeelte van een... Niet naar volksgezondheid. Niet naar volksgezondheid. Waarom moet ik daar gaan? Nee, maar u bent in het veld, u ziet de gevallen. Ja. Eigenlijk zou je denken van daar is echt de oplossing. Want daar is de oplossing. Daar moet mij helpen, maar mij helpt niet. Omdat als ik ergens word gezet en men begeleidt me niet, men geeft me geen adviezen en
dingen, kan ik niet werken. Toch? Je zet me met mensen die zaken hebben gecreëerd. Ik hoop dat het volk mij begrijpt. Je put me dan als massa creëer een situatie. Je put me dan want maar kijk op deze twee bazen. Kijk hier. Nou, je put ons maar, ze rekenen de quizmelkers. Dat je gids maar wat goedkeuring na 2 weken. Dat kan niet. Dus we hebben het gesprek met een SZF, een briefje die Jamotjarin Jonzo, hebben we ook onze adviezen gevraagd en ook onze mening gegeven. Begrijp je, in die brief en aangegeven van kijk, dit en dit en dit. Lesnoos nemen zij mee naar de minister van kijk, dit zegt het veld. En laat ze gaan onderzoeken, niet aannemen wat Melgers zegt. Want Melgers gaat onderzoeken, begrijpt u? Dan gaan ze onderzoeken. Dus dat is zo'n beetje, ik wacht even op die mevrouw ook. Ze zijn nog bezig, ik heb met de arts gesproken. Ze zegt van, het is nog niet de opname, ze hebben medicatie gegeven. Ze is in een observatiesysteem. Ik hoop niet dat ze erop nemen, want de jongere broer, zijn vinger aan de demo, hangt aan haar. Is dat if je nou begint mama na de of kan de mama hebben moeilijk toe. Dan vallen ze altijd eerst op Bigiwang. Begrijpt u? En dan wil ik ook aangeven. We gaan even naar vakbond. Mag het? Ja, gaat u. Oké. Mevrouw Pokkie. Kom beginnen naar info. Mevrouw Pokkie. Wat is er met die mensen hun monikaarta? Is het in de diepvries gezet? Woensdag was ik bij Gemeentelandsweg. Die de man chimie een probleem. Ik actie me naar mijn probleem. Dat is zo weer niet. Ik zeg, leg me uit, het ding atori voor ammonicata egodoro. De rokoman dat tegen me, de sabi. Want ze zijn begonnen met Paramaribo en Wanica. Niet dat we houden elkaar voor de gek. Want minister, Paramaribo en Wanica, de galari ete. Er zijn een aantal mensen, waaronder de 85-jarigen, die de man denkt, want de veldwerker bel me. En de kies een kaart ammoni ete. Dus de mensen zijn zichtbaar, maar die nasapen is mijn kaart erin. Dat weet je toch, en een wantoris no. Maar nou minister, zei je doen, je loopt bakken de rokoman. Toch? Ik kom niet eraan, je mag. Maar, klaar, wat feit voor zich, klaar, je smasana kies 3 voor 5 jaar money, begrijp je? Maar nou je loopt bakken de rokoman, dan ben je actie vakbond. Mina wa vakbondsvrouw doen. En er kan sap de kantak nanga, de kantaki. En van Tori de zo tackle de. Met losse op plus met ondersteun. Omdat in de CAO schreef je dat toe man, toe partijen. En zorgen dat het bedrijf die bloeit. En dat is de bond en dat is de werkgever. Deze werkgever is de overheid. Je lombaka maar dan vraag ik aan de bond. Arki samen leggen uit. We lombaka de voorzitter. Kan kan even van lombaka de werknemers. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ik kwam bekendmaken toch dat dit masada also die niet herregistreerd zijn of Wallo babbelkou Sani. Maar ik wil weten of de minister weet dat er mensen thuis zijn gezet zonder betaling en ze krijgen geen loon. Maar de kiesloon wel, maar de kiezen in de annoncering. Dus maar bel nu actie die van verzekeringspasje. Dat de kies goedkeuring, goed gekeurd. Dat de kies goedkeuring, dat de go naar SZF. De SZF dat no, mina maar je piara. Want je die laatste loonstrook, want je na ondernemer, je na ambtenaar in het systeem. Je tek je laatste loonstrook. Dat is mij dat ik de laatste loonstrook, daarom niet dat niet op begeleiding, met guangadin, dat je mij tak im lever ontslagbrief, im schrijf van ontslagbrief, dat je mij nog schrijf ontslagbrief. Hoe moest je de ontslag? Dus daar is iets dat ze moet gaan onderzoeken. De man, ze de pot na osso nanga salaris, maar ze krijgen het niet, toch? Pedes mamonide. En dan vraag ik aan de bond, als het mij leden waren, vakbond, en minister
Ik want niet denken dat minister naar Teru noemt. Dan moet wakker dat ik minister. Zij dwangen de leden. Maar ze betalen ook contributie, neem ik aan. Minister, ik kan me. Vertel je me een probleem, dus zo dat we look together, zo moest los op. Zeg je, losse mensen die rondlopen. Al maken jullie soort één. Look desma kies de money karta. Toch? Dus voel je, vakbond, een minpunt voor mij. Want geen enkel werknemer of werkgever gaat zo werken of praten tot mijn leden. Weet je, dit is mijn straat, dit is mijn schreefie. Ik zeg u eerlijk, de mensen kennen hun personeelswet niet. De mensen kennen, dus dat moet die informatie zijn naar het volk. We lopen maar 10%, dan we zien dat we kies 5%, of we tekenen 5%, dan we gaan bij een Kentucky doen naar Babonimoro. Dat Tamara vindt dat we gaan bakken de vakbondsleiders in Charunga straat. De vakbondsleider, die mag vergaderen naar UNO. Die mag vergaderen naar UNO. Die mag pleeg overleg naar UNO, sang. De tapa a schema, sa de aksuno. No, zo salarisverhoging. Toch? En wat is er? Als een salarisverhoging vindt plaats. Tijdens die actie, dan worden ze opgeroepen, vooral Santoki. Dan komen ze naar de leden en dan zeggen ze tegen de leden, we gaan 10% krijgen. Niemand die wat doet. Ik heb het gezegd bij een televisiestation, heb ik aangegeven. De leden zijn het hoogste orgaan. Het bestuur zijn jullie loopjongens. Want die kan niet dat 10% en minder de eens aan mijn zin af. Maar dat gebeurt niet. Men komt bevestigen van wij hebben. Jullie dienen niet een besluit te nemen voor ons. Jullie dienen te praten met ons. Dat na een vakbond, dat dit no dit. Toch? Ja. Dus dat is een van die dingen. Dus minister... Ja. Ik weet niet, wat wil u tegen de minister zeggen? Let op jezelf. Let op de sociaal zwakkeren. Iemand heeft me gebeld vanmorgen van mij doe een armoedegrens. Ik zeg armoedegrens, het heeft een bepaalde limiet. Hè? Yes. Ik zeg dat moet je zoeken bij de werkende klasse. Toch? Maar mijn doelgroep zit nergens. Omdat ze tot nu toe geen geld hebben gehad. En ik zal niet zeggen dat ze afhankelijk zijn van de overheid. Maar ze krijgen die ondersteuning vanwege beperkingen en al die dingen. Toch? Om in aanmerking te komen voor een financiële ondersteuning van de overheid. En ook wat de minister zou moeten kijken. Ik heb een paar mensen gehad met een beperking als je de mensen ziet. Oude mensen, trouwens, waka kroon, trouwens, waka zo. Dan moeten ze zich gaan herregistreren. Zichtbaar dat ze een beperking hebben, moeten ze zich gaan herregistreren. Trouwens, bij 600 taxi. Ik zeg, Sena, bewijs dat die bij 600 SND taxi voor haar herregistratie dat niet hoeft. Waarom heb je maatschappelijk werkers? Waar zijn de wijkwerkers? Die weten in de omgeving wie de mensen zijn. En dan wordt het van daaruit gedaan. Ja. Begrijpt u? Over mevrouw Pokkie heb ik niets meer te zeggen, want ze is een springhaan werkt zelf niet zo. Als dat precies zo takkie aan tikkie, voor knaag puru, tak maar knaag, die tek een tweede boom, die knaag, maar die staan alla dolle jompo, die kwam secretario. Oké, ik hoop dat in ieder geval iedereen er wat aan heeft, maar hoe er zoveel gebeurt. Er gebeurt behoorlijk veel in de zorg, de manier waarop mensen omgaan. Ik hoor ook dat de zusters en de artsen, de specialisten, ze doen hun best, maar soms hebben ze de middelen gewoon niet. Maar er heeft laatst zich iets voor gedaan in een ambulance. Dat een jonge jongen kwam vanuit Nigeria. Ze zijn onderweg gestopt om boot voor hem te gaan kopen. Helaas met de tragisch afloop. Ik heb het gevolgd en ik zet mijn kantaaantekeningen omdat het niet duidelijk genoeg is. If een ambulance getikking, dat wil zeggen, het is urgent, dan rijden naar sirene. Toch? En wat ik ook mis zijn, waren de deskundigen. Want alle ambulance hebben een verpleegkundige of wat dan ook. Dat is 2. En 3, dat men gestopt is om bol te kopen en water of drinken. Dan hou ik zeg u eerlijk, ik heb alle respect voor die mama before ongeletterd. Die je geeft over
mama zijn door een medische school. Ik dacht, no geen watra. Lekker rust. Ad je man sani. Dus ik weet het niet. Ik kan aantekeningen. Toch? En dat adoro ja en dat het hier is gebeurd. Onder een passie voor die keri uit. Daar aan je boru naar 3. Je weet niet wat effect het heeft gehad. Ik zet niet in mijn tekst nog maar 1 charisma op. Maar ik heb mijn bedenkingen. Men moet gaan onderzoeken. Als men gaat naar een medisch college of waar men gaat. Ambulance. Was het met sirene? Waren er deskundigen? Ze zijn naar infuus, want hij was een beetje moeilijk en zo heb ik begrepen. En 2/3. Zij stopt nou aan. Maar we in voorbij. Ik kan bij wat jou men toe gaan. Is dat ik onbelachelijk te zijn. Maar daarom zeg ik. Deze mensen, niet ieder heeft een medisch achtergrond voor begrijp dat dat zo je pak niet aan. Dus mijn vraag is, was er een deskundige erbij? Dus dat weet ik niet. Kijk, de komende studenten. Weet je hoeveel ze betalen bij COVAP? Ze moeten ook COVAP gaan onderzoeken. Hoeveel de mensen betalen bij een begrotingsbehandeling, moeten ze eerst een onderzoek gaan doen bij COVAP. Want ik denk de checkpijs ook, die dames dan en heren, betalen zo duur. En er is geen overzet. Dus dat wil ik aangeven. Ik heb aangegeven over een wet Samusco. Ik wil vragen dat men een wet aanneemt voor mensen die beperkend werken. Dat de burgers vrij naar de specialist kunnen gaan of naar de dokter kunnen gaan. Dat de dokter hun werkzaamheden kunnen verrichten. Het is niet het uitvoeringsorgaan alleen. Ik heb heel goed gewerkt met het uitvoeringsorgaan. Echt waar, petje af. Maar ik zeg nieuwe bezemschoot, vegenschoot. Maar deze verstopt. Toch? Waardoor allemaal lassen vingen. En ook, weet je weer, een gemeenenlandsweg is een groot probleem. Men neemt mensen in dienst. Ik zeg het toch een keer, propagandisten. Je moet maar hater abrivigisi. Abrivigis is zo nu alasei. Abrivigis is charon tena familierechtelijke zaken. Abrivigis is charon tena wa jurist. Begrijpt u? Ik vind het heel erg wat zich heeft voorgedaan. Ik ben blij dat u me gebeld heeft met me gaat. Kom. Wat hoor je dit daar zo? Want ik ga nu naar SZF. Ik ga even kijken hoe het zit met die mevrouw. Of ze een besluit hebben genomen. Of ze er gaan houden of niet. En ook heb ik kenbaar gemaakt. Het uitvoeringsorgaan gaat het gelag betalen. Het mag niet op de tafel gaan van sociale zaken. Van iemand met een beperking. Dat lijkt te wang, charisma na sabi, van gynaecoloog, dat ik taya bere dat in een kisip chimoro, en toch ik kies op ching, dat volgens wet, een gynaecoloog moest zorgen op ching, dat ze middelbare school afroken. En dat moet men ook doen. Men moet afstraffen dat men meer respect heeft voor het werk wat ze doen. Dus... Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare.
Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zijlaak.care en volg ons op Instagram en Facebook.